Dus eigenlijk het hele hier zit al in het teken van het WK. Dit wordt ook echt gezien als minder belangrijk, omdat daar moeten we knallen. Alles staat in het teken van de Olympische Spelen. En de man die het dichtst bij die Olympische Spelen is, we vanzelfs alles van Wittewolle, is Epke Zonderland. Alles is nou rochten op het komende WK in Tokio in oktober. Mocht Epke daar bij de beste trui eindigen, dan is hij zo goed als wis van Londen. Om geen risico te nemen in die tarieding die Epke snijden alleen nog maar om treien tastelfinales. Jonken een podiumplak met Epke op het komende WK en op 2 orenonderdelen aantonen dat hij bij de beste mee kan. Dus kan hij hem net alleen nog maar rochtje op zijn favoriete onderdeel rek. Op het WK zie ik nog maar aan oorsprong en op dit NK pakt hij ik voltige erbij. Heel succesvol voor dat net. Hij maakt het een foutje en waat tredden. Op Brugge wie hij wel de beste. Op het EK pakt hij op dit onderdeel op brons en nu pakt hij goud op het Nederlands kampioenschap. En rek is vanzelfs Epke zijn onderdeel. Dit is nog net de oefening die hij aansien laten wol op het WK, maar hij is wel weer oppermachtig. Maar haast 3 punten verschil op de nummer 2 wint hij ook dit onderdeel. Ja, vanuit dit punt denk ik nog een paar weken werken op de nieuwe elementen die er nog bij moeten. En dan in augustus dan met die oefening ongeveer kleerwijzen. Dus ik heb nog even om te trainen op de nieuwe dingen. En dan moet ik kiezen wat voor oefeningen het gaat worden. Maar in ieder geval ietsjes moeilijker dan ik nog heb dien. Mocht Epke op het komende WK net een podiumplak hellen, dan kan hij hem ook nog kwalificeren met het team. In dat team zullen hij alle gedachten Jonker Epke, ik Jeffrey Wammes, Jury van Gelder en Bart Durlo plak nemen. Van die orenplakken komen nog 2 Friezen in aanmerking. Maar Michel Bletterman en Arie Butter binnen alle 2 al een jel uur uitskegelen west toch een zwiere blessure. Butter is zo'n een paar weken weer hersteld van een schouderblessure, dus Bletterman echt krek waarom is van een polsblessure. Ik had last van mijn spaakbeen en mijn ellepijpen, die waren allebei gebroken. En dan heb ik nu nog, ik ben nu in een periode dat ik herstellende ben. En voor de rest gaat het goed. Alleen is het nog erg zwak en probeer het sterker te maken met fysiotherapie en met trainingen en krachttraining. Butter en Bletterman hebben onder andere zwierde concurrentie van deze man Anthony van Asje, die dit weekend ik Nederlands kampioen werd op de meerkamp. Bij de vrouwen is dit alles in het rand van het team. De ploeg onder leiding van bondscoach Gerbe Wiesma eindigen hier als jochende op het wereldkampioenschap in Rotterdam. Een plak bij de beste 8 op het komende WK, zo'n plaatsing van de spelenbudgetten. De kans dat slag het is misschien net zo groot, maar mocht Nederland bij de beste sectie eindigen, dan is er daarna nog een kans. De noemers jochen onder mijn sectie op het WK strijden dan nog om een speciaal toernooi om de vrouwenlijst te plakken. En daar gokt het team een beetje op. Nou, de eerste 8 op de WK is misschien net het meest realistische doel, maar de top 12, dat vind ik wel realistisch. En, het is een ambitieus doelstelling, het is heel moeilijk. Er zijn heel veel landen die daarop azen. Maar we goede dingen doen en we hebben een beetje mazzel mee. En we trainen goed, dan hebben we best wel kans. Het is wel een mooie dream. Het is een hartstikke mooie dream. En het team maakt het vordering. Celine van Gedder waart zoals verwachte Nederlands kampioen op de meerkamp. Maar Joy Goedkoop maakt het nog aardig spannend, toch maar krekt efter van Gedder als het ware het eindigen. Beide vrouwen van Turns Veen levert je een belangrijke bijdrage aan het team. Dit geeft zeker vertrouwen. Dit is een hele belangrijke stap, denk ik. En dat ik nu al dit niveau kan halen en 55 punten haal, het hoogste wat ik ooit heb gehaald eigenlijk. Nou ja, dat zegt al genoeg voor mij en hopelijk gaat het de rest van het jaar, komen de stappen meer en gaat het zoals het ging voor de EK en zo. Dus dan komt alles zo weer terug. Vorige keer waren we natuurlijk 9e. Dus op dat opzicht zou je zeggen, als we het weer goed zouden doen, zou 8 misschien moeten kunnen. Maar als we bij beste 16 komen is het ook genoeg. Dan kunnen we naar Londen voor het test-event. En als we dan bij de beste 4 komen, hebben we het nog steeds gehaald. Moet kunnen, zeg je? Ja, eigenlijk, ik vind van wel. Als Nederland fit is, dan denk ik dat we het zouden moeten kunnen halen. Nou, ik denk als het zo door blijft gaan en ik denk dat het realistisch is. Ik weet het bijna zeker. En het team had nog een ijzer in het vuur. Een paar weken geleden mailde een Canadese vrouw maar Gerbe Wiesma. Ze had een Nederlands paspoort en een dochter die turnt. Zo kwam het dat de sectionierige turnster Jessica Darling van Turns Veen dit weekend meedier onder het Nederlands kampioenschap. Do you like it in Holland? Oh, I love it. Really? Yeah. Why? It's really cool. The atmosphere is nice. It's really nice. En zij is Jessica nog maar een weekje in Nederland, maar toch waart ze 4e op de meerkamp. Een volkomen versterking van het Nederlands team. Nou, de 4e van Nederland, dan wist het toch wel redelijk goed. En we hebben opzet het programma even een beetje onaanpast, even wat lichter dienen. Want ze wie wel wurg en er weer best wel een media aandacht, dus het is ook hartstikke spannend. Dus we behouden turnt.
Daarin komt uit van het tuincentrum Sportstad Heerenveen dat dit weekend heel succesvol was. De vrouwen die krijgen zelfs al concurrentie. Lisa Top werd kampioen bij de junioren en wie met 53 punten op de meerkamp zelfs strijden winnen als ze meidien hier bij de senioren. En bij de jeugdklasse komt er nog een Fries talent aan. Maar een schitterende Friese naam, Jinji Hoekstra.